vroeger als lietsband natuurlijk wel maar praten met batten. En praten met de Ridder Lego. En in 2009 ben ik weer opnieuw begonnen. Toen kwam ik erachter dat er een hele community online was. En toen ben ik bij een forum aangesloten en ben er nooit meer opgehouden. We hebben snel met douane. Ik ben nu douane met een landschap, onderdeel van een gezamenlijke layout voor een evenement wat medio april plaatsvindt. En wat is een gezamenlijke layout? Dat is met meerdere bouwers dat wij een samenhangend geheel met één thema bouwen. Wat vies er zo mooi aan? Ja, het bouwen en het creëren en het zelf bedenken van dingen. Everything is awesome. Everything is cool when we're part of the team. En nou ja, in mijn geval ik een nabouwen van vrachtauto's. Van jongs af aan al gek geweest van vrachtwagen en zelf ik vrachtwagenchauffeur geweest. En ja, zo is de liefde voor vrachtwagen ontstaan. Met de vlam in de pijp scheur ik door de Brennerpas. Met mijn 30 tonnen diesel, ver van huis, maar in een sas. Met de vlam in de pijp. Wat is die favoriete thema? Ridders. Ja, Castle. Ridders. Dat is nog steeds mijn hoofdmoot. Alhoewel ik dat op dit tijd dus nou even net een kastelmaatje. Daar sla ik even een hier in oer, maar volgend jaar voor Lego World dan bouw ik wel weer een kasteel. Ja. En hoe vol is je bobben te vinden? Nou ja, 2-3 jonties. Ja, en dan is het een oorloerke, dat ik even wat doe. Dan even heel wat oors en ik heb wel eens jaren bij je Lego van na het West. Bakjes, bakjes en nog eens bakjes. Ja. Bakjes, protte bakjes. Ja, wat voor witte bakjes juk daar? Dat ben van de Chinees, van de plaatselijke Chinees, de Bami-bakjes om het zo maar te zeggen. En die zijn verrekte makkelijk. Die passen precies in mijn ladekasten. En daar passen de fjouwen van in. En dan kan ik een hele grote verschillende onderdelen sorteren. Dus die Chinees hier, die is ook wel blij met die. Ja, vast. Hij heeft altijd weer nieuwe ideeën, best wel weer mijn volgende projecten aan de... Nee, ik ben ook druk dwaande met dit. En ja, maar ik ben wel aan het denken voor de volgende vrachtauto, maar dat ga ik nog net concreet.